gisteren stond hij nou zo'n topper van Feyenoord. En ik vroeg hem, ik heb hier een zweetbandje. En die wil iedereen hebben. Ja, ik ook. Jij kunt hem krijgen. Want ik heb hier 3 ballen neergelegd. Daar verderop staat een klein kooltje. Als het jou lukt om 1 van die ballen in het kooltje te krijgen, krijg jij van mij dit zweetbandje. Dat wil je, hè? Ja, natuurlijk. Jij gaat de uitdaging aan, hè? Ja, natuurlijk ga ik dat. Als het nou niet lukt, dan moet jij hem signeren en dan gaat hij naar een van de kids. Ik zal mijn best doen. Sorry, kinderen, als ik hem wel erin schiet. Bal nummer 1. Dat is een beetje naast ook. Oké, ik ga hem wat op de subtielere manier proberen. Ja, want anders gaan we twijfelen aan je. Vandaag zit het niet echt mee, lijkt het. Nee, maar je hebt nog 1 kans. Nog 1 bal. Ga hem even erin schieten. Kom maar, joh. Je kan het. Heel erg slecht, hoor. Ik heb net ook een zware training achter de rug. Ja, dus ik denk dat het daar aan ligt. Maar dat is het ook. Ja, nou ja, je krijgt hem, niet. Maar ik moet hem signeren. Maar je moet hem signeren. Dus, en hij gaat naar, alsjeblieft. En degene die zijn naam nu hieronder verschijnt, jij krijgt dit zweetbandje. Gefeliciteerd. Alsjeblieft, jongen. Mooi, hoor. Of meisje natuurlijk. Ja, of meisje natuurlijk. Ja. Goed zo, ja. Dankjewel.